Dames en heren, welkom bij Venray in Bedrijf aan tafel. Wederom vanuit zaal 7 hier in Asteria. En ook vandaag ontvang ik een aantal ondernemers die komen vertellen wat hen bezighoudt. Ja, op 20, 21 en 22 maart vindt in de evenementenhal de Horeca en Food Inspiratiebeurs plaats. En deze beurs die zal een hele andere vorm hebben in vergelijking met voorgaande jaren. Rinda Woerlee is als organisator betrokken bij deze beurs en Luc Scheffers als chefkok van Abel heeft ook een hele mooie rol tijdens deze beurs. Maar wat dat precies is, dat komt hij vertellen. Dames en heren, Rinda en Luc, welkom. Ja, de beurs krijgt als het ware een hele metamorfose. Wat kunnen exposanten, maar vooral ook bezoekers verwachten die de beurs bezoeken? De bezoekers, dat sowieso even uitleggen. Bezoekers, dat zijn voornamelijk beslissingsbevoegde mensen. Dus directeuren, eigenaren, dat kan een chefkok zijn. Dat kan een bedrijfsleider zijn van zowel een horeca of een winkelgelegenheid. En wij bieden daar een platform aan waarbij er genetwerkt kan worden uiteraard. Er kan een moment zijn dat je met elkaar even praat over alle noviteiten die er zijn op de markt. En daarbij bieden wij eigenlijk de service. En de invullingen maken wij met een mooi randprogramma met onze partners, maken wij dat af. Maar het stukje metamorfose, waar zit hem dat in? De metamorfose ligt hem vooral in het randprogramma, wat heel belangrijk is om een beurs neer te zetten. En ook te zorgen dat er een hele hoop mensen zijn die daarop afkomen. Dus de bezoekers uiteraard, maar ook dat er een programma wordt neergezet waarbij een exposant tot zijn recht komt. Randprogramma's worden gemaakt met partners. Vandaar ook dat ik chef-kok Luc Scheffers heb meegenomen van Abel. Die is al sinds jaar en dag betrokken geweest in het randprogramma wat wij neerzetten. En om helemaal te zien wat wij veranderd hebben aan de beurs, daar kun je ook de website voor bekijken, wat daarin allemaal naar voren komt. Maar een van de redenen waarom ik heel graag Luc wilde meenemen, is om hem te bedanken voor zijn aandeel in dit randprogramma. Nou, dat is mooi om te horen, Luc. Ja, ik heb het woord randprogramma nu al, denk ik, 5 keer voorbij horen komen. Wat is dat randprogramma? Hoe ziet dat eruit tijdens de beurs? Nou, ik ben in ieder geval een klein stukje van het randje. De rest doet de rest van de beurs die Rinda organiseert. Het stuk wat ik met, natuurlijk niet alleen, maar met mede-collega hier uit Venray, chefkoks van bedrijven uit Venray, invullen, dat is werken met producten van streekproducenten die als exposant op de beurs staan. Zij beleveren hun producten op het kookplein en daarmee creëren wij gerechtjes om hun producten wat makkelijker aan de man te brengen. Ik bedoel, dat is voor ons natuurlijk een stukje eenvoudiger dan voor de producent zelf. Een slager, een varkensboer, een kaasboer, ja, die is wat minder handig. Waarom is dat werken met regionale, lokale producten zo ontzettend belangrijk? Nou, ik vind dat sowieso ontzettend belangrijk. A, omdat het heel mooi is om te werken. Het zijn 9 van de 10 keer aanzienlijk mooiere producten dan de grote bulk die door de groothandel aangeleverd wordt. En met het werken van streekproducten onderscheid je natuurlijk wel jouw eigen verhaal. Want iedereen kan inkopen doen bij die groothandel, bij die groothandel. En op een gegeven moment ligt daar wel een stukje een onderscheid waarin je je eigen probeert te profileren om net anders te zijn dan de buurman. En op dat gastronomieplein, daar kunnen we jullie dus de hele beurs aan de slag zien. Wat gebeurt er op dat gastronomieplein nog meer? Nou, in eerste instantie, dus dat is het belangrijkste, is dat wij werken met de producten van de producenten. En daarnaast, dat hoort dan weer bij dat bekende randprogramma van net, ja. Hebben wij ook kookwedstrijden. Dat wordt veelal verzorgd door leerlingen, al dan niet begeleid door hun leermeester chef-kok, die even op de achtergrond wat tips aan kan geven. De jongens die koken uit een blackbox, al dan niet ook weer met producten van de streekproducenten. Blackbox, ja, ik ben een leek. Een blackbox is gewoon, ze krijgen ja, letterlijk een hele grote doos. Daar zit een strikje om, ze halen het strikje eraf en er zitten een x aantal producten in die van tevoren niet bekend zijn.
Dus voor de leerlingen zelf is het natuurlijk wel heel erg spannend om met zo'n black box te gaan koken. Want die leerlingen, dat is ook een belangrijke groep die jullie willen aanspreken tijdens de beurs. Want ik heb begrepen dat het best lastig is om in jullie branche nieuw talent te werven. Klopt dat? Ja, absoluut waar. Het zijn ook inderdaad de pijlers van deze beurs. Dus het is ambacht, kwaliteit, jeugd. Als je dat neerzet, moet je daar natuurlijk ook een programma omheen bouwen, waardoor je dat kan ondersteunen. Daarvoor zijn de kookwedstrijden. Zoals Luc al aangaf, er wordt zowel op de maandag als de dinsdag een wedstrijd georganiseerd. En de gehele woensdag zal in het teken staan van opleidingen en studenten. Daar worden ook omheen presentaties gegeven. Van de Valkopleidingen zal daar onder andere voor aanwezig zijn. Het ROC die warenkennis wil geven. Van de Valkopleidingen, dat is van de grote keten die exact. Je kent. Ja. En die hebben een eigen opleiding ontwikkeld? Die hebben een eigen opleidingsinstituut ontwikkeld, omdat ze zelf niet geheel tevreden waren met de kwaliteit die werd gewaarborgd. Sowieso het woord gastvrijheid, wat houdt dat in? Dat is ook een van onze items die besproken zullen worden tijdens de beurs. De opleidingen die van de Valken zijn gestart, is echt om een goede aansluiting te krijgen van wat zij vinden dat kwalitatief nodig is om deze markt beter te bedienen. Dus vandaar hun eigen instituut. Ja. Wat moeten mensen nog meer weten van deze beurs, Luc? Waar ben jij trots op? Nog meer behalve dan wat al allemaal verteld is? Nou, ik mag eigenlijk wel een beetje aansluiten op hetgene wat Rinda zegt. Ik ben trots op dat zij op dit jaar voor het eerst de jeugd, het nieuwe talent, de leerlingen een platform geeft om zichzelf op de voorgrond te zetten. En dat is ook heel erg hard nodig. Ik bedoel, het is ontzettend lastig om leerlingen te werven, om sowieso zieltjes te winnen voor de horeca, om het vak te gaan leren. Het is een echt vak, het is echt een opleiding. Het is niet zo van ik heb niks te doen en ik ga maar eventjes in de bediening werken of ik ga maar even een beetje koken. Ja, het is los van het hard werken. Het is hard werken, maar goed, dat moeten we overal. Maar het is een daadwerkelijk vak en dat wordt wel eens onderschat. Precies, en dat willen jullie ook gewoon echt laten zien tijdens die dagen? Ja, dat willen we zeker laten zien. Maar ik denk ook zeker dat het belangrijk is om aan te halen het belang van het werven van leerlingen. En waar de knelpunten zitten, dat het op dit moment toch een beetje stokt. En zelf ben ik van mening dat een belangrijke factor daarin is de informatieve rol die de middelbare scholen meegeven aan de leerlingen. Dat daar nog alles wat hapert. Dat een incorrecte... En die middelbare scholen, zijn die al benaderd? Komen die dan ook? Moet ik heel eventjes naar Rinda kijken? Ja, nee, die zijn zeker benaderd. En die hebben zich inmiddels ook gecommitteerd aan de beurs. ROC de Relijngraaf heb ik net al genoemd. En Van de Valk zal daar ook aanwezig zijn. Er zal dan nog een tweede wedstrijd zijn waarin juist de leerling met de leraar een kookwedstrijd gaan doen tegen een andere leerling-leraar. Dus het mag ook wel een beetje op de spits gedreven worden. En wij hebben daarbij ook weer een mooie presentator die wij de hele beurs mogen meenemen daarin. Omdat ik denk dat dan ook de aandacht op de juiste plekken wordt neergelegd. Dus wij mogen daar ook van jouw expertise weer gebruik maken. Ik ga mijn best doen. Ja. Het is je geraaien. Dan wordt de lat hoog gelegd. Ja. Stel dat er nou mensen kijken, exposanten kijken, misschien wel mensen zeggen, die kijken van hey, ik wil een bezoekje brengen aan die beurs. Hoe kunnen ze aan kaartjes komen? Of hoe kunnen exposanten zich nog melden? Dat kan op allerlei manieren, maar in ieder geval de makkelijkste denk ik op dit moment te noemen is gewoon onze website te bekijken van de evenementenhal. En daar naar de horecabeurs te kijken van Venray. En daar kun je op dit moment alle recente informatie ook vinden. Maar ook je aanmelden. Er staan contactgegevens bij. Dus ik word heel graag gebeld door iedereen die enthousiast is over deze beurs. Nou, laten we hopen dat je heel veel gebeld wordt. Ja. Mag ik jullie heel hartelijk bedanken en heel veel succes wensen met die mooie beurs. Dank jullie wel. Dank je wel.